In het kader van het 50-jarig bestaan van de coöperatieve bank Godot is gisteren het boek Carlo Wijd en Godot gelanceerd, geschreven door Harry Moongra. Wijd was een van de eerste oprichters van de spaar- en kredietcoöperatie Godot, waar er toen geen aandeelhouders waren, maar leden die het beleid bepalen onder het motto Mensen helpen mensen. Namens de familie richtte broer Rudy zijn dankbaarheid uit aan de organisatie voor het uitbrengen van het boek ter ere van Carlo Wijd. En de productie van dit boek, geschreven door de heer Moongra, in acht nemen. Dan kunnen wij als familie niet anders dan erkentelijk en dankbaar zijn tegenover Godot. We wensen Godot veel voorspoed toe. God bless. Volgens Gracia Valies Ormskerk, directeur beroepsonderwijs van het ministerie van Onderwijs, Wetenschap en Cultuur, is zo'n boek heel inspirerend. Het boek geeft een belangrijke boodschap aan jongeren: niet snel opgeven om je doelen te bereiken. Het is mooi om zo'n boek te lanceren, zodat wij, maar ook de jongeren onder ons, dit boek in handen mogen krijgen en de historie tot zich mogen nemen. Het is ook belangrijk om dit boek in onze bibliotheken te krijgen en dat we onze studenten gaan interesseren om dit boek te lezen. Wij hebben capabele mensen in ons land. Mensen die als rolmodel voor ons kunnen betekenen om ons alvast te laten inzien hoe je groei doormaakt. Hoe is de man begonnen? Hij was zo bezield en zo gepassioneerd dat hij dit heeft neergezet. En dat hij met een gerust hart nu kan kijken wat er dus verder gebeurt met die bank. En ik moet heel eerlijk zijn, ik vind die bank toch zo'n mooie bank. Het eerste boek is door Michael Suknandan, directielid van Godot, overhandigd aan de oudste zus van Carlo Wijd en daarna aan de rest van de gezinsleden. Het ministerie van Onderwijs kreeg ook een exemplaar.